was al vaker verliefd, ja tenminste dat dacht ik. Jij kwam voorbij en ik dacht wow, dat ik voor iemand als jij als een blok zo zou vallen. Dit is echt, het is geen droom. Liefde, is dit dan echte liefde? Liefde, ik wil je nooit meer kwijt. Beste kijkers, daar zijn we weer met alweer aflevering 8. Deze week ben ik op een hele bijzondere plek geweest, namelijk bij de Hare Krishnas. Als jij nou niet weet wat het is, moet je deze vlog zeker gaan bekijken. Het is de moeite waard. Ik weet niet zo goed wat ik ervan moet vinden. Dat ga je ook allemaal zien. Maar ik vond het zeker de moeite waard om er te zijn geweest. Ik bedoel, ja, het is toch een bepaald geloof. En ja, je houdt ervan of je houdt er niet van. Maar ik vond het wel leuk om te zien. Verder heb ik ook minder leuk nieuws te melden deze week. Namelijk ons hondje Fifi. Daar gaat het niet zo goed mee. Ja, veel pijnstillers op deze week. Heel veel suf geweest. En ja, we hopen natuurlijk dat het snel beter met haar gaat. Verder heb ik foto's laten maken in het ziekenhuis van mijn knieën. Die blijken niet zo heel goed meer in orde te zijn. Dus ik ben ook heel benieuwd wat daar de uitslag van gaat worden. En, rapapapapa, het huis staat officieel te koop. Daar ben ik natuurlijk heel blij mee, Michelle ook. Ik ben ook heel benieuwd wat er op af gaat komen, of het verkocht gaat worden, hoe snel het verkocht gaat worden, maar hij staat in ieder geval te koop. Ik zou zeggen, geniet weer van deze aflevering. Zijn we. Ik ben dus op familieweekend en we dachten, we gaan leuk naar de Hare Krishnas. Dus ik ga jullie laten zien wat het allemaal inhoudt. Volgens mij ga ik niet al verkeerd, of niet? Maar dit is dus het hol van de Hare Krishnas. Het lijkt ook wel allemaal echt goud. Kijk dan jongens. Daar is de juwelier jaloers op. Ik ga vandaag met Michelle een rondleiding krijgen hier. Dus ik ben heel benieuwd wat we allemaal gaan zien. Welkom in Château de Petite Saint, dat ook wel Rada des wordt genoemd, als soberheid, reinheid, geweldloosheid en eerlijkheid. Om in hun leven voordeel te hebben bij deze principes, passen toegewijden ze toe door geen alcohol of drugs te gebruiken. Bovendien beperken ze hun seksualiteit binnen het huwelijk, eten ze alleen vegetarisch en roken ze niet. Nou, we zijn hier dus boven op het kasteel. Kijk, daar heb je dus allemaal huisjes, daar hoort er dus ook allemaal bij. Daar wonen dus alle leden van de Hare Krishna Club, groep. Het is een moestuin, ze verbouwen dus al hun eten zelf. Ze zijn helemaal zelfvoorzienend. Nou, we gaan nu de tempel binnen. En dan moeten we dus allemaal onze schoenen uit. Het is ook wel echt te ruiken, moet ik zeggen. Als je een badvogel doet. En waarom is het zo belangrijk dat mannen en vrouwen apart zijn? Een vrouw is zoals vuur en een man is zoals boter. Dus beter de boter toch een beetje van het vuur houden. Oké. Ja. Nou, we gaan dan met z'n allen even de... Ja, hoe heet het eigenlijk? Hare Krishna gebed. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare. Maar ik kan me eigenlijk wel voorstellen als je s'avonds in bed ligt en je doet dit heel de dag, dat er nog steeds s'avonds in je hoofd zit. Dat gaat gewoon door. Chanten, dat is je naam reciteren. Oké. En dan 108 keer dus eigenlijk. 108 maal 16, dat is 1728 keer. Minimum per dag. Nou, dit waren de Hare Krishnas. Ik ga straks als ik thuis ben, jullie nog. Ik ga het even op me in laten werken. En dan ga ik nog even mijn mening geven. En even vertellen wat ik ervan vond en hoe ik het zie. Maar Manny bellen. Ja, ik ben er nog een beetje van aan het bijkomen. Want ik weet eigenlijk niet zo goed wat ik ervan moet vinden. Is het nou een geloof? Is het nou een secte? Is het nou een groepering?
Ja, ik weet het niet. Ik weet wel dat... ik denk wel dat er mensen heel gelukkig zijn die daar leven. En die, die daarin geloven natuurlijk. Maar ik had een beetje een soort van sectegevoel. Omdat mensen wonen allemaal intern. Ze hebben geen telefoon, ze hebben geen internet. Ze hebben geen, ja, eigenlijk geen enkele verbinding met de buitenwereld. Verder... En zijn ze eigenlijk geld aan het verdienen voor de pot, om het pand te onderhouden, zodat ze iedere dag kunnen eten. Maar ja, in mijn ogen is het meer een commercieel bedrijf dan dat het echt een stichting of zo is. Ik vond het leuk om gezien te hebben, maar ik heb om mijn vraagtekens. Nou, we zijn onderweg naar de dierenarts. Want het gaat niet zo goed met Fifi. We kwamen vanochtend thuis. Fifi was eigenlijk heel afwezig. Ze stond een beetje te wankelen op de poten. En ze blaft heel raar. Dus ja, Michelle had natuurlijk meteen de dierenarts gebeld bij de auto in. We hopen dat het niet heel erg is. En ja, dat ze snel bij de oude is. Dat schat, is toch wel een beetje jouw kindje, hè? Hoe lang heb je Fifi al? 9 jaar. Maar Fifi heeft ook een ziekte. Ja, hartprobleem heeft ze gewoon. Ze heeft hartmedicatie en vochtafdrijvers, want ze heeft ook vocht achter de longen. Ja. Ze mankeert wel van alles. Maar goed, ze is wel heel veel afgevallen, dus eigenlijk zou het de goede kant op moeten gaan nu. Nou, we hopen het nieuws vallen op het beste. Fifi! Dat ze snel weer de oude wordt. Fifi! Hallo! Gaat het weer beter? Ja. Ga eens kijken. Het vrouwtje, ja. Nou, wat had ze nou? Aanstelleritis. Nee. Aanstelleritis? Nee. Wat dan? Ja, weet het niet. Want alleen maar oormijt. Oormijt? En? Ja, voor de rest weet ik niet. Moet afwachten. Misschien nog hartklaar laten kijken opnieuw. Maar ze heeft wel iets van pijnstillers gehad, hoor. Ja, fijn die ze heeft. En een pipetje voor oormijt. Maar ik denk niet dat het dat is. Maar we hopen gewoon dat het dat was. En ze heeft een verwijzing gekregen naar de cardioloog, toch? Ja, was twee jaar geleden. Daar hebben ze ook voor honden. Dat het allemaal meevalt. En dat ze snel weer de oude is. Dat is wel heel zielig zo, hoor. Kijk nou, Fifi is nog steeds ziek. Het wordt eigenlijk alleen maar erger. Maar goed, we zijn nu een dag verder en het is eigenlijk alleen nog maar erger. Het is heel zielig. We geven ze nu suikerwater, dan knapt ze een beetje op. En vanmiddag om 1:30 gaan we weer naar de... Ze knapt helemaal niks op. Nee, maar goed, dan zit er wel een beetje leeg in. Nou, eigenlijk ook niet, hè. Dus ja, we gaan vanmiddag maar weer naar de dierenarts. En hopelijk dat ze nu wel iets vinden. Foto's maken, bloed prikken. Echt heel zielig. Ik was later bij de dokter en ik heb iedere keer heel erg last van mijn knieën. Nu weet ik dat mijn dokter vroeger tegen mij heeft gezegd, meneer Donders, u heeft eigenlijk steunzolen nodig, want u begint een beetje platvoeten te krijgen. Maar meneertje Donders, die luisterde niet. Dus er moet nu even een foto gemaakt worden, want mijn knieën staan een beetje naar binnen en ik heb er ook best last van. En ik ben pas 31, dus dat is natuurlijk niet goed. Dus ja, we gaan even foto's laten maken bij de radiologie. En hopelijk komt er niks ergs uit en is het allemaal te verhelpen met een steunzooltje. Dus ja, ik zou zeggen, wish me luck. Oh, ik ben weer eens te laat. Ik moest er om 11:15 zijn. En het is 11:18. Dus ik hoop dat ik nog geholpen word. Gas erop. Ik heb het gered. Ik zit hier in de wachtkamer. Er zit helemaal niemand. Dus ik denk dat ik zo aan de beurt ben. Dat is heel fijn. Het is heel lang geleden voor mij dat ik een foto heb gemaakt. Maar volgens mij moet je in je onderbroek op een tafel liggen die heel koud is. Wat ik me kan herinneren. Ja, van alles. In ieder geval, ja, we zullen maar zien hoe het gaat, hè. Zo. Yes. Ja. Ja. Als je eerst een stapje naar rechts doen. Ogen dicht? Of dat niet meer? Nee, ogen dicht. Yes, mag je nu met de andere knie in de lamp doen? Even stil rusten. Mag je nu op tafel komen liggen? Ja. En dan mag je op je linkerzij dragen. Mag je nu op de andere zij draaien? Dan gaan we eigenlijk hetzelfde aan deze kant doen. Ja. Ja, we moeten iets voor over hebben, jongens. Ja. Het is best het is eigenlijk een soort fotoshoot. Ja. Het gaat om de pose, hè? Ja. En dan bent u klaar. Oké. Nou, bedankt. En dan gaat de uitslag bij de huisarts. En die is dan morgen op zijn uiterste bij de huisarts. Oké, top. Super, bedankt. Nou, het zit er alweer op, jongens.
Nou, hopen dat het niks ergs is, hè? Op de radiologische fotoshoot. Ik ben benieuwd wat eruit komt. Ik hoor op morgen van mijn huisarts. Maar nu moet ik snel naar huis. Want het gaat dus helemaal niet goed met Fifi. En we mogen al eerder naar de dierenarts komen. Dus ik ga snel de auto in. Michelle en Fifi ophalen en dan gaan we naar de dierenarts. Hopelijk is het niks ergs, maar ze knapt niet op, dus het is echt super zielig. Meer kunnen we niet doen. Terug van de dierenarts met Fifi natuurlijk. Het gaat redelijk. Blijkbaar is het een nekhernia, waar ze veel last van heeft. Ze hebben medicijnen gehad en dan moet het minder worden. Maandag gaat ze onder de scan, de MRI-scan en nog een scan. Dan kunnen ze alles zien. Dus dan weten we echt zeker wat het is. Maar voor nu gaan we gewoon zorgen dat ze... ja, weinig pijn heeft. Zielig. Ik ga vandaag koken. Ik heb namelijk een groene curry op, een hele tijd geleden. En ik dacht eigenlijk dat ik het niet lekker zou vinden, maar ik vind het super lekker. Dus we gaan vandaag vegetarische curry maken. Met broccoli en boontjes en ja, dat was het. En groen, wortel. Oh, wortel gaan we toevoegen zelf. Ja. En zilvervliesrijst, want dat is gezond. Kijk. En deze groene curry. Die. Van Konimax. We gaan beginnen met de pannen pakken. En wat, ik moet zo lachen. En wat heel moeilijk is, is dat... kijk, je moet de zak open doen. De groente in de pan gooien. En twee... nee, dat weet ik. Apart. Dat moet apart in een aparte pan. Kijk, broccoli en boontjes. En die moeten dan met de koeker worden gewarmd. En dat gaat heel makkelijk. Koken à la 2022. Ja. Dat kan tegenwoordig allemaal. Gewoon zo, kook het water, hup, in de pan, hatsepots en klaar. Dat is één. Nou, die gaat op het vuur. Oh, die gaat niet op het vuur. Ik hoor net van mijn assistent. Moet je weinig water? Dat de broccoli als laatst moet. Dan de boontjes. Oké, dit is dus nu, dit zijn de boontjes. En dan gaan wij de boontjes alvast opzetten. En dan gaan wij dus de wortels toevoegen. Normaal gesproken pakken wij gewone wortels van die boswortelen, bospenen die je nog moet snijden. Maar nu hebben we, die hadden we toevallig nog liggen. Dus daar gaan we stukjes van snijden. En die gaan we ook koken. Nou, zo heel moeilijk is dit niet, hè. Dus gewoon stukjes snijden van de wortel en dan ook weer in een pan. Klein pannetje. Ongeveer deze grootte. Dan komt het helemaal goed. Nou, ik ga de wortel snijden en ik kom zo bij jullie terug. Het staat al op. De boontjes. Worteltjes. En de broccoli. Maar, eerst de boontjes en de wortels, want die moeten twee keer zo lang als de broccoli. En als alles gekookt is, dan kom ik weer bij jullie terug. Ja! We zijn dus nu aangekomen bij het volgende deel. Dat is het samenvoegen van alles. Nou, ik heb hier dus de worteltjes, de boontjes en de broccoli. Die zijn gekookt. Dan hebben we nog nodig de groene curry van Konimax. En we hebben ook kokosmelk nodig. Nou, houdt mijn schatje van heel gezond. Dus we hebben altijd met 6% vet. Er gaat een heel blik in. Ja, zo. De curry mag erbij. En als een kind kan de was doen, dat is helemaal niet zo moeilijk. Dan pakken we even een lepel. Zo, dat is één. En dat is twee. Ja, dan kan dit weg. Ik ben altijd van meteen opruimen, ik kan er niet tegen. Ik pak dit. Ik weet niet wat, ja, je kunt ervoor gebruiken wat je wil, maar dit vind ik wel fijn. Dus dit moet dan even opgewarmd worden. En dan moet dat goed door elkaar, dan moet het gewoon een mooi lekker glad mengseltje worden. En als het dan een glad mengseltje is, dan kan de groente erbij. Je kunt dit ook eten met garnalen, met gambas. Dat is ook heel lekker, hebben we ook al een paar keer op. Of met kipfilet, dat is ook super lekker. Misschien kan het ook wel met beef, beefreepjes of zo, dat weet ik niet. Dat heb ik nog nooit op, maar dat lijkt me ook wel lekker. En of, ja, het hoort eigenlijk officieel dus met boontjes en broccoli. Maar wij hebben daar ook wortels aan toegevoegd, omdat wij nu dus, ja, vegetarisch maken. Niet dat we vegetarisch zijn of af en toe geen vis of vlees willen eten, maar... ja, eigenlijk hebben we het één keer op zondag. En dat was eigenlijk super lekker. Dus ja, nou dachten we, dat doen we nou weer. Nou, even lekker roeren. Nou, het is dus nu een glad mengseltje. Ik ga het even laten zien. Heel lekker. En daar moeten dus nu de groenten bij. Dat is wel lekker, hè? Lekker groentjes, hè? Maar, lekkere groentjes. Heel gezond. Ik hou echt van groenten. Ik weet niet hoe het bij jullie zit.
Maar ik hou er echt van. Ja, alles kan er wel in. Ze denk dat het helemaal perfect is zo. Kijk eens hier hoe lekker, jongens. En dan doen we daar nog lekker rijst bij. En dan heb je een heerlijk gerecht. Ik ga nog even laten zien hoe het er op bord uitziet. Is altijd aantrekkelijker als zo in de pan. Het is klaar. Kijk, en mijn schatje die gaat even het bord opmaken, want dat vindt ze altijd leuk om te doen. Hou nou schat. Op even vegen. Heb ik goed gekookt? Ja, perfect, schat. Als zeg je van, nou, er stelt helemaal niks voor. Het stelt ook helemaal niks voor. Maar het is wel heel lekker. Nou, wij gaan lekker eten. Geniet van je maaltijd, zal ik zeggen. Dat gaan wij ook doen nu. Smakelijk! Deze afstand of verder? Iets dichter. Dichterbij. Dichterbij? Ja, oh, spannend hoe het eruit gaat zien. Oké. Okay. Scheur de volgende vraag. Kan niet. Oh, dit moet er tussenuit. Ja, dan moet je tussenuit trekken, ja. Dan moet je omhoog trekken eerst. Ja, en nou pas. Oh, ja, ik heb er nooit een brandblusser gebruikt. Ja, 3, 2, 1. Ja, kus. Ja, kus. Je moet wel een lekker pot op. Ja? Zus of niet? We hebben even met de poederbrandblusser gespoten om het geslacht bekend te maken. Dus eigenlijk na de gender reveal, omdat we graag leuke foto's en filmpjes wilden voor onze socials. Dus dat hebben we net even gedaan. En nu ga ik snel naar de makelaar. Want ik moet eigenlijk alle afspraken die we hebben gemaakt moet ik ondertekenen. De lijst van spullen of de lijst van spullen, ik weet niet precies hoe het heet. Die moet ik aanleveren. Dus allemaal belangrijke dingen voor de verkoop van ons huis. Nou, ik ben dus bij de makelaar. Bij ieder huis dat je koopt of verkoopt, hoort eigenlijk een lijst bij waarop duidelijk is, zeg maar, wat er achterblijft, wat er eventueel over te nemen is of wat er uitgaat. Dat kan natuurlijk ook. Dus daar is die lijst voor, heel belangrijk. En de jaarafrekening van Ascent. Nou, dat is iets minder leuk tegenwoordig. Maar ja, het is natuurlijk wel heel fijn voor de nieuwe bewoners. Dat ze een beetje weten wat je ongeveer kwijt bent in de maand aan stroom en gas. Op mijn adres. Kan je zeggen, dat is een behoorlijk bedrag. Maar ja, dat is dus ook wel fijn om te weten. Dus verder zijn dit de laatste dingetjes. En dan komt het huis. Even kijken, het is nu. Nee, als de vlog online staat, dan is hij al te koop. Dus hij staat al op Funda, mensen. Dus ik zou zeggen, ga bekijken. Even de ladder gepakt, want ik ga namelijk het te koopbord ophangen. Staat het huis officieel te koop? Oeh, ik hoop alleen wel. Oh, daar kan ik natuurlijk nooit bij. Nee, dat denk ik niet. Maar ik dacht eigenlijk, ja, als hij nou onderplakt, dat denk ik wel genoeg. Oh, jongens. De rolluik is net niet ver genoeg omhoog. Oh. Oké, de rolluik moet verder omhoog. Uno momento. Ik ga hem toch op het rolluik plakken, want dan weet ik zeker dat hij blijft plakken. Even kijken, dubbelzijdig plakband eraf. Ja jongens, je moet er iets voor over hebben. Normaal doet de makelaar dit, maar ik wou het zelf doen. Dus voor de mensen die nou denken van, hè, daar is die makelaar. Ik wou het zelf doen. Blijft hij natuurlijk nooit plakken. Hier blijft hij wel plakken, maar ik kan hem niet zo plakken. Ik heb iets nodig waar ik het mee kan aandrukken. Kijk, dit is altijd een handig ding om te hebben. Zo, ik ga hem lekker door de straat heen. Daar blijft hij niet plakken, hij moet zo. Oh, maar dat is helemaal niet de bedoeling. Het zou wel zo zijn dat het bord straks ergens aan de andere kant van de straat ligt. Hij hangt, maar voor hoe lang, dat weet niemand. Nou ja, hij staat dus officieel te koop nu, hè?
Maar in ieder geval is dit wel een officieel momentje. Ik vind het wel spannend. Stort mijn paleisje, waar ik al 10 jaar woon. Heel veel gelukkige momenten heb beleefd, ook heel veel ellende. Dus het is ook tijd voor iets nieuws. Maar het blijft ook altijd moeilijk zoiets, toch een beetje mijn kindje. Ik heb het zelf helemaal verbouwd. Alles wat hier binnen waar het mee verbouwd is, heb ik eigenlijk uit heel Europa gehaald. Dus ik ben eigenlijk onderhand heel Europa doorgevlogen om het echt mijn paleisje te maken. Dus het is echt met liefde verbouwd en ingericht. Dus ik hoop ook dat er straks iemand op afkomt die ook, die er ook net zoveel liefde in stopt. En die hier ook heel gelukkig gaat worden. Maar voor mij is het gewoon, ik ben gewoon toe aan een nieuwe stap. De volgende stap, groter, vrijstaand, meer een gezinshuis. Dus ik zou zeggen, laat de kopers maar komen. Bedankt voor het kijken. De aflevering is helaas alweer ten einde gekomen. Ik hoop dat jullie het weer leuk vonden deze week. Ik zou zeggen, duim omhoog, vind ik leuk. Abonneren en ik hoop jullie volgende week weer te zien. Houdoe! Gedacht dat het zo mooi kan zijn.